أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Voor de Jalsa werden er incidenten in verband met de verovering van Mekka gemeld. Ik noemde enkele van de felste tegenstanders van islam en hun acceptatie van islam. Er zijn nog meer individuen. Een van hen is Wahshi bin Harb. Tijdens de slag bij Uhud had juist deze persoon Hazrat Hamza radiyallahu ta'ala anhu gemarteld. En na de verovering van Mekka vluchtte hij naar Taif. Toen de mensen van Taif islam aanvaarden, kwam hij ook en aanvaardde de islam. In Bukhari is het incident van Wahshi, die de islam aanvaardde, op de volgende wijze in zijn eigen woorden weergegeven. Hij vertelt: ik bleef in Mekka totdat de islam zich daar begon te verspreiden. Ik ging daarna naar Taif. Mensen stuurden boodschappers naar de heilige profeet vrede zij met hem. En mij werd verteld dat de heilige profeet vrede zij met hem deze boodschappers niet zou confronteren. Hij zegt: ik ging met hen op pad totdat ik de heilige profeet vrede zij met hem bereikte. Toen de heilige profeet vrede zij met hem mij zag, vroeg hij of ik Wahshi was. Ik antwoordde bevestigend. Hierop vroeg hij: heb jij Hamza gedood? Ik antwoordde: wat u verteld is, klopt. De heilige profeet vrede zij met hem zei toen: zou het mogelijk zijn dat jij je gezicht van mij verbergt? Hij zegt: na deze woorden verliet ik de plaats. Met andere woorden, de heilige profeet vrede zij met hem wilde niet dat hij zijn gezicht liet zien, zodat hij zich die scènes niet zou herinneren. Hij zegt: later, toen de heilige profeet vrede zij met hem overleed en Musailma Kazzab in opstand kwam, was ik vastbesloten om naar Musailma te vertrekken, om hem te doden en zo de moord op Hazrat Hamza radiyallahu ta'ala anhu te wreken. Hij zegt: ik ging met het volk op pad en hij ontmoette zijn lot, dat wil zeggen, hij werd gedood. Ik zag een persoon in een spleet in een muur staan. En hij leek op een bruine kameel. Zijn haar zat in de war. Dit was Musailma Kazzab, die hij daar had zien staan. Hij zegt: ik heb hem met mijn speer doorboord en op het midden van zijn borst gericht, totdat het door zijn schouders heen brak. Hij zegt dan: een man van de Ansar rende naar hem toe en sloeg hem met zijn zwaard op zijn hoofd. Dit is de manier waarop hij werd vermoord. Een ander individu was Sarah, de slavin van Amr bin Hashim. Zij was een zangeres. Voor de verovering van Mekka kwam ze naar de heilige profeet, vrede zij met hem, vroeg hem iets en klaagde over haar armoede. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei:
wat is er met je zang gebeurd? Dat wil zeggen dat je vroeger zong en daarmee geld verdiende. Zij antwoordde, sinds de leiders van de afgodendienaars gedood zijn in de slag bij Badr, zijn die gestopt met luisteren naar liedjes. De heilige profeet, vrede zij met hem, gaf haar een kameelvracht graan. Hierna keerde ze terug naar de Quraysh. Ibn Kathal dicteerde haar satirische verzen over de boodschapper van Allah, vrede zij met hem. Ondanks het ontvangen van dit geschenk heeft zij haar wangedrag niet opgegeven en zongen die satirische gedichten. Dit is dezelfde persoon bij wie de brief van Hazrat Hatib werd gevonden. Zij bekeerde zich tot de islam en leefde tot het kalifaat van Hazrat Umar radiyallahu anhu. Op dezelfde manier was er de slavin van Ibn Kathal, Fartana, die ook satirische verzen over de heilige profeet, vrede zij met hem zong. Zij had zich tot de islam bekeerd. Dan staat er geschreven over de aanvaarding van de islam door Hazrat Haris bin Hisham, dat hij een populaire leider van Mekka was en de stiefbroer van Abu Jahl. De zus van Hazrat Khalid bin Walid was zijn vrouw. Ten tijde van de verovering van Mekka ging hij en Abdullah bin Abi Rabi'a het huis van Hazrat Hani radiyallahu ta'ala anhu binnen, terwijl Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu hen achtervolgde om hen te doden. Hazrat Hani radiyallahu ta'ala anha verstopte ze allebei in haar huis en ging toen naar de heilige profeet, vrede zij met hem, om te verklaren dat zij hen bescherming had verleend. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei tegen Hazrat Hani radiyallahu ta'ala anha, aan wie jij bescherming hebt verleend, hebben wij bescherming verleend. Haris bin Hisham vertelt, we bleven 2 dagen in dat huis en gingen daarna terug naar ons eigen huis. We zaten in de binnenplaats en niemand confronteerde ons. Maar we waren bang voor Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu. Hij zegt, bij God, ik zat aan mijn deur, gewikkeld in mijn mantel. Toen kwam Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu plotseling aan met een aantal moslims. Ze begroetten ons met salam en liepen verder. Hij vertelt, ik schaamde me dat de heilige profeet, vrede zij met hem, mij zag, omdat hij mij altijd in het gezelschap van de afgodendienaars had gezien. Toen herinnerde ik mij de vroomheid, genade en familiebanden van de heilige profeet, vrede zij met hem. Ik ontmoette hem toen hij de heilige moskee binnenkwam. Hij ontmoette mij met een vrolijke uitdrukking. Ik begroette hem met salam en reciteerde de kalima shahada, dus de islamitische geloofsbelijdenis. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei, alle lof behoort aan Allah, die jullie heeft geleid. Hoe kan iemand als jij afstand houden van de islam? Harith zei, bij God, ik heb beseft dat men niet afstand kan blijven nemen van de islam. Een soortgelijk verhaal gaat over de aanvaarding van de islam door Suhail bin Amr. Ook hij was een leider van Mekka en dezelfde man die als vertegenwoordiger van de Quraysh was gekomen om het verdrag van Hudaybiyah te sluiten. Suhail bin Amr vertelt, toen de heilige profeet, vrede zij met hem, Mekka binnenkwam en de overwinning behaalde, ging ik naar binnen en deed de deur dicht. Ik had mijn zoon Hazrat Abdullah naar de heilige profeet, vrede zij met hem, gestuurd, zodat hij bescherming voor mij zou vragen aan Mohammed, vrede zij met hem. Ik was bang dat ik gedood zou worden. Hazrat Abdullah presenteerde zichzelf voor de heilige profeet, vrede zij met hem, en zei, O boodschapper van Allah, vrede zij met hem, mijn vader zoekt uw bescherming. Hoewel de mensen van Mekka al algemene amnestie en veiligheid hadden gekregen. Dit waren de A'immatul Kufr, dus de leiders van ongeloof, die zulke felke tegenstanders waren geweest, dat ze zich niet op hun gemak konden voelen en konden zich niet voorstellen om met rust gelaten te worden. In hun onwetende denken waren ze altijd bang dat er wraak op hen genomen zou worden. Om deze reden stuurde Suhail zijn zoon nogmaals naar de heilige profeet, vrede zij met hem. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei,
Nou ja, hij is veilig onder de bescherming van Allah. Laat hem openlijk naar buiten komen, wat betekent dat hij vrij kon rondlopen zonder angst. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei tegen de metgezellen om hem heen: als iemand van jullie Suhail tegenkomt, kijk hem dan niet met strenge ogen aan. Een man van begrip en eer als Suhail kan niet lang van islam wegblijven. Hij heeft gezien dat de staat waarin hij verkeerde, was niet van nut voor hem, dit wil zeggen de staat van ongeloof. Hazrat Abdullah keerde terug naar zijn vader en bracht de boodschap van de heilige profeet, vrede zij met hem, over. Suhail antwoordde: bij God, dit wil zeggen, o Mohammed, vrede zij met hem, je was genadig in je jeugd en u bent zelfs nu in deze tijd genadig. Daarna kwam en ging Suhail in vrede. Hij had zelfs in de staat van ongeloof deelgenomen aan de slag bij Hunain, deelnemend aan de zijde van de moslims, maar zonder islam te accepteren. Op de terugreis van Hunain aanvaardde hij de islam op een plaats genaamd Jirana, gelegen ongeveer 27 kilometer van Mekka op de weg naar Taif, waar zich geen waterput bevindt. Nadat hij islam had aanvaard, vond er een opmerkelijke spirituele transformatie in hem plaats. Er is vastgesteld dat er onder de leiders van de Quraysh, die de islam accepteerden bij de verovering van Mekka, niemand overtrof Suhail in toewijding aan gebed en vasten of in het geven van liefdadigheid. Hij stond bekend om zijn overvloedige gehuil en huilde vaak tijdens het reciteren van de Koran. Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu vertelt: ik zag tijdens de afscheidsbedevaart dat Suhail bin Amr stond op de offerplaats. Het offerdier van de boodschapper van Allah, vrede zij met hem, dicht bij hem brengen. De boodschapper van Allah, vrede zij met hem, slachtte het met zijn eigen gezegende hand. Toen liet hij de kapper komen en liet zijn hoofd kaal scheren. Ik zag Suhail het gezegende haar van de heilige profeet, vrede zij met hem, nemen en raakte het aan zijn ogen. Het haar dat de heilige profeet, vrede zij met hem, had afgeschoren, viel in de handen van Suhail en hij raakte er zijn ogen mee aan. Hij zegt dan: op dat moment herinnerde ik me dat dit precies dezelfde Suhail was, die ten tijde van de verdrag van Hudaybiyah de heilige profeet, vrede zij met hem, had tegengehouden uit het schrijven in naam van Allah, de meest barmhartige, de meest genadevolle, aan het begin van de overeenkomst. En die bezwaar hadden gemaakt tegen het schrijven van het woord boodschapper na de naam Mohammed. Hij weigerde met het schrijven van het verdrag te beginnen, totdat de woorden boodschapper van Allah waren uitgewist. Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu zegt vervolgens: ik heb Allah de Almachtige geprezen en verheerlijkt, die Suhail naar islam had geleid en na hem leiding te hebben gegeven, hem in staat had gesteld om zulke hoogten van oprechtheid en loyaliteit te bereiken. Er is ook nog een andere opmerkelijke prestatie van Suhail bin Amr vastgesteld. Er wordt gezegd dat Suhail een invloedrijke redenaar van de Quraysh was. Tijdens de slag bij Badr, terwijl hij nog steeds ongelovig was, werd hij door de moslims gevangen genomen. Hij had een teken op zijn lippen gemaakt. Bij die gelegenheid gaf Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu het volgende aan de boodschapper van Allah, vrede zij met hem: o boodschapper van Allah, verwijder de twee voortanden waar hij dit teken heeft aangebracht. Hij zal nooit meer tegen u kunnen spreken. Dus verwijder zijn tanden, want zonder tanden in zijn mond zal hij niet goed kunnen spreken. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: o Umar, laat hem. Het is waarschijnlijk dat hij op een dag op zo'n plek zal staan dat jij hem zult prijzen. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu wilde dat hij gestraft werd. Maar de heilige profeet, vrede zij met hem, zei: nee, zeg niets. Er zal een tijd komen dat hij op een plaats zal staan en zeg iets waardoor je hem zult prijzen. Hij zegt: in ieder geval kwam de tijd dat de boodschapper van Allah, vrede zij met hem, overleed. De mensen van Mekka raakten in rep en roer. Toen de Quraysh zagen dat de mensen van Mekka zich van de islam afkeerden
en Hazrat Atta bin Asid Umawi, die door de heilige profeet vrede zij met hem was aangesteld als gouverneur over de mensen van Mekka, verstopte vanwege de verschlitterende situatie. Suhail bin Amr stond op en sprak de mensen toe, zeggende: O volk van de Quraysh, jullie zijn als laatsten tot de islam toegetreden. Wees niet de eersten die de islam verlaten. Bij God, dit geloof zal zich spreiden, net zoals de zon en de maan zich vanaf hun opkomst tot hun ondergang uittrekken. Suhail hield vervolgens een lange toespraak, wat zo'n impact had op de harten van de mensen van Mekka, dat zij ermee stopten. Hazrat Atta bin Asid, die verstopt was, werd teruggeroepen en de Quraysh bleven standvastig in de islam. Met betrekking tot de acceptatie van de islam door Hazrat Utba en Hazrat Mu'attib, Hazrat Abbas radiyallahu ta'ala anhu vertelt: toen de heilige profeet, vrede zij met hem, Mekka binnenkwam op de dag van de verovering, zei hij tegen mij: waar zijn uw neven, de zonen van Abu Lahab, Utba en Mu'attib? Ik heb ze niet gezien. Waar zijn ze? Hazrat Abbas antwoordde: ze leven afgezonderd, net als de rest van de afgodendienaars. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: breng ze naar mij toe. Hazrat Abbas radiyallahu ta'ala anhu zette zijn paard in en ging naar Urna, een vallei in de buurt van Arafat, en bracht ze terug. De heilige profeet, vrede zij met hem, nodigde hen uit tot de islam, en beiden accepteerden hen en zwoeren trouw. Toen stond de heilige profeet, vrede zij met hem, op, nam hen bij de hand en leidde hen naar de Multazim, het deel van de muur van de Kaaba, tussen de zwarte steen en de deur van de Kaaba. Een plek waar vastklampen en smeekbeden sunnah zijn en waar gebeden in het bijzonder worden geaccepteerd. Daar bad hij een tijdje en keerde toen terug. De vreugde straalde zichtbaar van zijn gezegende gezicht. Hazrat Abbas zei: o boodschapper van Allah, vrede zij met hem, mogen Allah u gelukkig houden. Ik zie de tekenen van geluk op je gezicht. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: ik had tot mijn Heer gebeden om leiding voor de twee zonen van mijn oom, en hij heeft mij deze gunst verleend. Er is ook het verhaal van de acceptatie van de islam door Safwan bin Umayyah. Safwan bin Umayyah was de zoon van Umayyah bin Khalaf, een hoofdman van Mekka. Tijdens het tijdperk van onwetendheid behoorde hij tot de adel van Quraysh. En een van hun meest welbespraakte sprekers. Hij was ook een fervente vijand van de islam. En onder degenen die de moslims in Mekka veel leed hebben bezorgd. Na de slag bij Badr smeedde hij zelfs zijn complot om de heilige profeet, vrede zij met hem, te vermoorden. En zette zijn vriend Umair bin Wahab aan om dit plan uit te voeren. Hoewel de naam Safwan niet op de lijst stond van degenen die naar de verovering van Mekka geëxecuteerd zouden worden, hij vluchtte nog steeds uit angst, ervan uitgaande dat hij gedood zou worden. Hij vluchtte naar Jeddah en de Rode Zee. Umair bin Wahab, zijn goede vriend, had zich toen al bekeerd tot de islam. Hij was dezelfde Umair bin Safwan, Umair die Safwan ooit naar Medina had gestuurd met de woorden: als je Mohammed, vrede zij met hem, doodt, ik neem de volledige verantwoordelijkheid voor het welzijn van uw gezin op mij. Toen Umair echter Medina bereikte, de heilige profeet, vrede zij met hem, kwam op wonderbaarlijke wijze achter zijn hele plan. Toen Umair dit wonder zag, bekeerde hij zich onmiddellijk tot de islam. Nu, ten tijde van de verovering van Mekka, Umair verlangde ernaar dat zijn vriend Safwan ook de islam zou accepteren en maakte zich grote zorgen om hem. Hij benaderde de heilige profeet, vrede zij met hem, en gaf hem zijn toestemming. O boodschapper van Allah, vrede zij met hem, Safwan is de leider van mijn volk. Hij is gevlucht uit angst voor jou. Graag zou ik hem amnestie verlenen. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: hij heeft bescherming gekregen. Umair verzocht: geef me alsjeblieft een token waarmee ik hem kan laten zien
dat de bescherming inderdaad van jou komt. De heilige profeet, vrede zij met hem, verwijderde zijn tulband en gaf deze aan hem. Hazrat Omer vertrok en uiteindelijk haalde ze Safwan in, die op het punt stond om aan boord van een schip te gaan. Hij zei tegen hem: ik kom uit een volk van de puurste soort, iemand die sterkste familiebanden onderhoudt. Vernietig jezelf niet. Ik breng u de persoonlijke garantie van de heilige profeet, vrede zij met hem, voor uw veiligheid. Safwan antwoordde: ik zal niet met je terugkeren, tenzij je me een teken van hem laat zien, dat ik herken. Omer liet de tulband van de heilige profeet, vrede zij met hem, zien. Safwan keerde vervolgens terug met Omer en presenteerde zichzelf voor de heilige profeet, vrede zij met hem, die in de moskee was en samen met zijn metgezellen het Asrgebed leidde. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, het gebed had voltooid, riep Safwan luid: O Mohammed, vrede zij met hem, Omer kwam mij toe met uw mantel en beweerde dat u mij bescherming had verleend. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: inderdaad, het is waar. Safwan zei: geef mij 2 maanden uitstel, want ik ben nog niet klaar om de islam te aanvaarden. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: je krijgt 4 maanden. Ik hoop dat je de islam zult accepteren. Dus Safwan bleef in Mekka in staat van ongeloof. Later, toen de heilige profeet, vrede zij met hem, in Hawazin was, het verdelen van de oorlogsbuit van de slag bij Hunayn en Taif. Hij zag dat Safwan aandachtig naar een vallei vol vee staarde. Hij keek er voortdurend naar. Als je Safwan ziet kijken naar deze vallei vol buit, de heilige profeet, vrede zij met hem, vroeg: verbaast deze vallei vol rijkdom u, dat er zoveel rijkdom daarin is? Safwan antwoordde: ja, dat klopt. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: alles wat erin zit is van jou, neem het. Safwan nam alle buit in de vallei en uw bezit en verklaarde: geen enkele ziel zou zo gul kunnen geven als een profeet. Ik getuig dat er geen God is dan Allah en Mohammed, vrede zij met hem, is zijn dienaar en boodschapper. En er ter plekke aanvaardde hij de islam. Safwan overleed in Mekka in het jaar 42 na Hijra tijdens het kalifaat van Hazrat Muawiyah. Sommigen zeggen dat hij de marteldood stierf tijdens de onrusten tijden van de marteldood van Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Veel van de stamhoofden die de islam aanvaarden toen de verovering van Mekka plaatsvond, ondergingen hun latere leven een opmerkelijke spirituele transformatie. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu schrijft hierover: eens tijdens de kalifaat bezocht Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu Mekka. De prominente figuren van de stad, afkomstig uit prestigieuze families, kwamen hem ontmoeten. Ze gingen ervan uit dat de Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu bekend was met hun nobele afkomst en hij zelf nu was een heerser. Hij zou hen een bijzondere eer bewijzen en hun vroegere glorie herstellen. Zo kwamen zij bij Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu en begonnen met hem te praten. Terwijl ze met hem spraken, kwam Hazrat Bilal radiyallahu ta'ala anhu de bijeenkomst binnen. Kort daarna arriveerde Hazrat Khabbab radiyallahu ta'ala anhu. De een na de ander. De eerste bekeerlingen van wie de meesten ooit slaven waren geweest, begonnen binnen te komen. Dit waren dezelfde individuen die ooit deze leiders of hun vaders in slavernij hadden gediend. In elk geval, zoals ik al eerder zei, waren al deze mensen die hier kwamen slaven van deze stamhoofden. Tijdens hun machtsperiode hebben de elites van de Quraysh hen onuitsprekelijke wreedheden aangedaan. Met de komst van elke van deze voormalige slaven, nu eervol en gerespecteerd, Hazrat Umar begroette hen met respect. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu schrijft dat hij hen allemaal verwelkomde alsof zij hoogwaardigheidsbekleders waren. Ondertussen zaten de leiders van Mekka vooraan in de bijeenkomst.
Hazrat Umar radiallahu ta'ala anhu vroeg hen om terug te keren, om ruimte te maken voor deze nobele vroege moslims. Geleidelijk aan werden de leiders teruggedrongen, zo ver zelfs dat ze bij de ingang van de kamer terechtkwamen. In die tijd waren er geen grote zalen, alleen kleine kamers. En omdat ze niet iedereen konden huisvesten, deze stamhoofden moesten zo ver naar achteren gaan zitten, dat ze tussen de schoenen moesten zitten. Toen de leiders van Mekka zich tussen de schoenen bevonden, en met eigen ogen waren ze getuigen dat de ene voormalige slaaf na de andere wordt naar voren gebracht. Terwijl ze naar de achtergrond werden verbannen, werden ze diep vernederd. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu schrijft dat door toedoen van Allah Almachtige, het gebeurde zo dat de een na de andere zulke metgezellen arriveerden, die ooit slaven waren geweest van de Mekkaanse leiders. Als de stamhoofden in één keer gevraagd zouden worden om terug te keren, het kan zijn dat ze zich niet realiseerden, omdat ze echter herhaaldelijk te horen kregen dat ze steeds verder naar achteren moesten gaan, konden ze het niet verdragen en gingen ze naar buiten. Buiten begonnen ze onderling te klagen. Kijk eens naar de vernedering die wij vandaag hebben ondergaan. Elke keer dat een voormalige slaaf binnenkwam, moesten we achteruit gaan, totdat we tussen de schoenen zaten. Op dat moment sprak een jongeman onder hen. Wiens schuld is dit? Is de schuld van Umar? Of is het de schuld van onze voorouders? Als je erover nadenkt, zul je beseffen dat dit niet de schuld is van Hazrat Umar. Het is de schuld van onze voorouders, waarvan wij vandaag de dag de gevolgen ondervinden. Toen God zijn boodschapper vrede zij met hem zond, verwierpen onze voorouders hem. Terwijl deze slaven in hem geloofden en alle tegenslagen met vreugde verdroegen. Als wij vandaag in deze zitting vernederd worden, ligt het niet aan Umar, maar aan onze eigen fouten. Toen de anderen dit hoorden, zeiden ze: Oké, we accepteren dat dit het gevolg is van de fouten van onze voorouders. Maar is er een manier om deze vlek van vernedering te verwijderen? Ze beraadslaagden en besloten om het aan Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu zelf te vragen, omdat ze niets konden bedenken. Ze kwamen naar hem terug en zeiden: Jullie weten heel goed wat ons vandaag is overkomen, en wij ook. Hazrat Umar antwoordde: Vergeef mij, want ik deed wat ik moest doen. Dit zijn de mensen die eervol waren tijdens de bijeenkomsten van de heilige profeet, vrede zij met hem. Misschien waren ze ooit uw slaven, maar in het gezelschap van de heilige profeet, vrede zij met hem, waren zij vereerd. Het is dus mijn plicht om hen te eren. Zij antwoordden: Wij zijn ons ervan bewust dat dit een gevolg is van onze eigen fouten. Maar is er een manier om deze vernedering weg te nemen? Het moslimbroeder radiyallahu ta'ala anhu legt uit: Wij kunnen vandaag de dag niet volledig begrijpen de omvang van de invloed van de leiders van Mekka in die tijd. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu kende hun familiegeschiedenis echter heel goed. Geboren en getogen in Mekka. Hij kende de eer, het ontzag en het aanzien van de vaders, dat de vaders van deze jongelingen genoten. Hoe niemand in hun aanwezigheid ook maar een blik kon heffen. Hij was zich bewust van de ontzag die zij uitstraalden. Toen deze hoofdmannen deze dingen zeiden, herinneringen uit het verleden kwamen één voor één bij Hazrat Umar naar boven. Tranen welden op en hij was sprakeloos. Hij hief simpelweg zijn hand op en wees met zijn vinger naar het noorden. Zijn gebaar impliceerde: er vinden gevechten plaats in het noorden in Syrië. Doe mee aan die gevechten, misschien kun je het goed maken. Ze begrepen de boodschap, stonden op en vertrokken meteen om zich bij de lopende campagnes aan te sluiten. De geschiedenis vermeldt dat geen enkele van die jonge edelen leven terugkeerde. Ze stierven allemaal de marteldood op het slagveld. Zij bereikten allen het martelaarschap. En zo hebben ze de smet van de schande van hun familienaam gewist door middel van offers.
Er wordt vermeld dat in de slag bij Jarmouk de stamhoofden toonden een prijzenwaardige moed en toewijding. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala zegt, toen de strijd ten einde was, zochten de moslims vooral naar Ikrima en zijn kameraden, om er vervolgens achter te komen dat 12 van hen ernstig gewonden waren. Eén daarvan is Ikrima. Een moslimsoldaat ging naar hem toe en trof Ikrima in een zeer slechte staat aan. Hij zei, "O Ikrima, ik heb een waterzak. Hier, drink wat water." Ikrima draaide zijn gezicht en zag dat vlak naast hem een gewonde Hazrat Fadl radiyallahu ta'ala anhu, zoon van Hazrat Abbas radiyallahu ta'ala anhu, lag. Ikrima zei tegen de moslim, "Mijn trots kan het volk en hun nakomelingen niet verdragen, die de heilige profeet vrede zij met hem hield, in een tijd dat ik nog steeds fel tegen hem was, om van de dorst te sterven terwijl ik water drink en in leven blijf. Er was een nieuwe passie in hem ontstaan, om zichzelf op te offeren voor anderen. Geef hem eerst water. En als er dan nog water over is, kun je dat bij mij brengen." De moslim ging naar Hazrat Fadl radiyallahu ta'ala anhu, die naar de gewonde persoon naast hem wees en zei, "Geef hem eerst het water, hij verdient het meer dan ik." Hij ging naar de volgende gewonde persoon, die naar de gewonde naast hem wees en zei, "Geef hem eerst het water, hij verdient het meer dan ik." Op dezelfde manier stuurde elke soldaat die hij tegenkwam naar de volgende, weigerde het water te drinken. Toen hij bij de laatste gewonde soldaat aankwam, was hij overleden. Hij ging de andere kant op totdat hij Ikrima bereikte, maar tegen die tijd waren ze allemaal overleden. De heilige profeet vrede zij met hem heeft verschillende gezanten aangesteld en zette hen in met de taak om tot Allah te roepen en voor de vernietiging van enkele van de belangrijkste afgodsbeelden. Dit is als volgt vastgesteld. Na de verovering van Mekka, de heilige profeet vrede zij met hem stuurde gezanten naar verschillende locaties. In principe waren deze gezanten niet belast met het voeren van gevechten of oorlogen. Hun doel was om de boodschap te verspreiden waarin Allah werd opgeroepen en om afgodsbeelden te vernietigen die in bepaalde gebieden waren gebouwd, die een belemmering vormden voor het aanvaarden van de eenheid van God, omdat hun fictieve, verzonnen angst zich in de harten van mensen had genesteld. Dit idee belette hen de ene ware God te accepteren. De meerderheid van de Arabieren had een groot respect voor 3 afgoden of godinnen, namelijk Laat, Manat en Uzza. De godin Laat leefde in Taif en werd in heel Arabië vereerd en vereerd. Mensen namen haar naam, legden eden af en brachten offers aan haar. Amr bin Luhay, beschouwd als de grondlegger van de afgodendienst in Arabië, had mensen aan het denken gezet dat God verhoedde dat Allah de Almachtige in de winter naar Laat in Taif zou gaan en bracht de zomers door bij Uzza. Manat was het oudste idool van de Arabieren, gelegen in de oudheid aan de kust in Qudayt tussen Mekka en Medina. De Arabieren vereerden haar en brachten offers aan haar. De stammen Aus en Khazraj vereerden haar in die mate dat zij de staat van Ihram zouden bereiken door de naam Manat aan te roepen. Uit eerbied voor haar renden ze niet eens tussen de bergen Safa en Marwa. Ze zouden hun hoofd niet scheren toen zij de bedevaart uitvoerden. En in plaats daarvan stopten ze op de terugweg in Manat, waar ze hun hoofd kaal scheerden en bleven. Zij zouden hun pelgrimstocht niet als voltooid beschouwen zonder dit te doen. Uzza was het grootst afgodsbeeld van de Quraysh en werd gebouwd nabij Nakhla. Ze hadden een altaar voor gemaakt, waar ze offers konden brengen. Ze zouden hun volk naar haar vernomen en bij haar zweren. Amr bin Luhay, die onder de Arabieren wordt beschouwd als de grondlegger van de afgodendienst,
had zo stevig verkeerde overtuigingen over afgoden in de harten van de mensen gevestigd, dat ze erg bang waren voor de afgodsbeelden en er veel eerbied voor hadden, zoals ik al eerder zei. Ze dachten God verhoede dat Allah de Almachtige verschillende seizoenen bij elk van deze afgoden zou doorbrengen. Deze conceptie ontwikkelde de eer van de godin Uzza in de mensen tot een dusdanige graad, dat net zoals zij geschenken en offers naar de Kaaba brachten, ze zouden hetzelfde naar Uzza brengen. Dit is hetzelfde idool wiens naam Abu Sufyan aanriep. Hij vereerde de overwinning tijdens de slag bij Uhud toen hij zei: wij hebben Uzza en jij hebt geen Uzza. Zo vereerden de Arabieren deze 3 afgoden. Terwijl Uzza speciaal was voor de Quraysh, Lat was speciaal voor de Banu Thaqif en Manat was speciaal voor Aus en Khazraj. Volgens het Arabische concept waren deze 3 afgodsbeelden vrouwen of godinnen. De Heilige Koran vermeldt deze 3 als volgt: vertel me nu over Lat en Uzza en Manat de derde, een andere godin. Wat voor jullie de mannen en voor hem de vrouwen? Dat is inderdaad een oneerlijke verdeling. Dit zijn slechts namen die jullie hebben genoemd, jullie en jullie vaders, waarvoor Allah geen gezag heeft nedergezonden. Zij volgen niets anders dan gissingen en wat hun ziel verlangt, terwijl er al tot hen is gekomen leiding van hun Heer. Vertel me nu over Lat en Uzza en Manat de derde en andere godin. Wat voor jullie de mannen en voor hem de vrouwen? Dat is inderdaad een oneerlijke verdeling. Dit zijn slechts namen die jullie hebben genoemd, jullie en jullie vaders, waarvoor Allah geen gezag heeft nedergezonden. Zij volgen niets anders dan gissingen en wat hun ziel verlangt, terwijl er reeds leiding van hun Heer tot hen is gekomen. En toch begrijpen ze het nog steeds niet. Zoals eerder vermeld, onmiddellijk na de verovering van Mekka, de heilige profeet vrede zij met hem gaf opdracht om de afgodshuizen te slopen, om de valse angst en eerbied die mensen voor hen hadden ontwikkeld weg te nemen. Deze wijze beslissing zou een zegen blijken te zijn, want met de vernietiging van deze afgoden, de valse angst en ontzag die mensen voor hen hadden, werd geëlimineerd. En de mensen gingen geloven dat er alleen het concept van de ene God waar is, zoals gepresenteerd door de heilige profeet, vrede zij met hem. Ik zal in de toekomst, al God het wil, een paar incidenten presenteren van hoe deze afgodsbeelden werden vernietigd en hoe deze plaatsen werden gesloopt. Direct is hierop en overal dan niet tegenstand was. Na het vrijdaggebed zal ik ook 2 begrafenisgebeden in absentie leiden. Een van de gerespecteerde Chaudhry Abdul Ghafoor Sahib, zoon van Chaudhry Ghulam Qadir Sahib van Jamsuru Hyderabad. Hij overleed onlangs op 92-jarige leeftijd. Waarlijk aan Allah behoren wij en tot hem zullen wij terugkeren. Hij kwam uit een familie van landeigenaren. Begin 1900 verhuisde hij van Bagodakot naar Kot Ahmediyat. Uit liefde voor de gemeenschap en het gelafet stuurde zijn vader in 1942 hem naar Qadian om daar hoger religieus en seculier onderwijs te volgen. Chaudhry Sahib studeerde daar tot de migratie naar Pakistan en profiteerde van het gezelschap van de ouderen en hun metgezellen. Na zijn aankomst in Pakistan voltooide Chaudhry Ghafoor Sahib zijn opleiding in Chiniot en Rabwa. Later behaalde hij zijn diploma werktuigbouwkunde in Karachi. In 1993 ging hij met pensioen, waarna hij zijn leven wijdde aan de dienst van het geloof. Hij kreeg de kans om 2 jaar lang aan een project in Oeganda te werken. Hij was een dappere zoon van Ahmadiyyat. Hij had een groot hart als het ging om het dienen van de mensheid. Hij probeerde mensen in financiële nood te helpen zonder enige discriminatie. Hij was degene die het voortouw nam in het brengen van financiële offers. Hij diende als Qaid Ilaqa en leverde grote diensten onder Ansarullah.
Hij diende lange tijd als secretaris Umur Amma voor Hyderabad. Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah benoemde hem als regionale emir van Nawabshah en Nashora Feroze. Een verantwoordelijkheid die hij met grote inspanning op zich nam. De overledene was een Musi. Hij laat 3 zonen en 5 dochters achter. Een van zijn dochters, Humaira Saiba, zegt dat hij vroeger zijn banksaldo-dienst aan de mensheid noemde en beschouwde het als een zekere manier om de tevredenheid van Allah de Almachtige te verkrijgen. Via hem werd in de behoeften van veel Ahmadis en niet-Ahmadis voorzien. Zonder discriminatie zorgde hij voor de financiële behoeften van reizigers, zieken en behoeftigen en hen grote sommen geld zou geven. Zijn passie om financiële offers te brengen voor de gemeenschap was opvallend. Toen Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah kondigde een financiële oproep aan voor de viering van het 100-jarige jubileum, luisterde hij onmiddellijk en verkocht de volgende dag zijn huis in Rabwa en heeft het volledige bedrag aan dit beroep besteed. In 1966, toen Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah Sindh bezocht nadat hij khalifa was geworden, bezocht hij ook zijn huis in Koort Ahmadiyyat, Hyderabad. Toen in 1981 de Qasr Khilafat in Rabwa werd gebouwd, werd hij door de overheid gestuurd voor een project in Afrika. En dit was een hele goede kans voor hem. Toen hij naar Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah ging om hem te raadplegen, gaf hij hem de opdracht daar niet heen te gaan en in plaats daarvan toezicht te houden op het leggen van het dak en andere dingen voor de Qasr Khilafat die hij liet bouwen. De volgende dag ging hij dus meteen met dit werk aan de slag en bleef daar. Maar Allah de Almachtige beloonde hem ook. Toen hij daarna terugkeerde na het voltooien van zijn verlof, kreeg hij dezelfde opdracht van de overheid. Hij zal zeggen dat dit uitsluitend gebeurde dankzij de zegeningen van het Khilafat. Hij had een nauwe band met Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah en Hazrat Khalifatul Masih IV, die ook zijn huis zou bezoeken. Op dezelfde manier, toen ik in Pakistan was, kreeg ik ook de gelegenheid om zijn huis te bezoeken en daar te verblijven. Hij was erg gastvrij. Ik moest zelfs een keer 's nachts naar Sindh reizen, terwijl de omstandigheden toen niet bepaald gunstig waren. Hij zei dat hij mij zou meenemen. Er viel een stort bij en de straten stonden onder water. Hij nam me echter mee en 's nachts bereikten we onze bestemming. Ik zei hem dat hij daar de nacht moest doorbrengen en de volgende ochtend terug moest komen en dat hij niet alleen moest gaan. Hij bleef echter volhouden, stapte weer in zijn auto en besloot diezelfde avond terug te keren. Hij was erg moedig en dapper. Zijn diensten voor die Ahmadis die gevangen zaten vanwege de zaak van Allah waren werkelijk prijzenwaardig. Hij bezocht persoonlijk de gevangenissen, onderhield contact met de autoriteiten en maatregelen treffen om ervoor te zorgen dat de gevangenen de nodige faciliteiten kregen. Zijn hart was gevuld met buitengewone passie om de mensheid te dienen. Hij was zeer attent jegens zijn naast familieleden. En zijn dochter zegt dat hij veel diensten heeft bewezen aan de armen en behoeftigen. Hij koesterde een diepe liefde voor het instituut van Khilafat. Hij stond altijd klaar om op elke oproep van de toenmalige kalif te reageren. Het onderwerp Khilafat kwam regelmatig ter sprake in zijn dagelijkse gesprekken. Zelfs zijn niet-Ahmadi kennissen spraken vaak over zijn rechtschapenheid en erkenden de positieve en deugdzame invloed die hij op hen had. Hij had een uitgebreide vriendenkring en werd overal erkend als een toegewijde Ahmadi. Hij onderhield hartelijke betrekkingen met veel hoge regeringsfunctionarissen en voorstaande politieke families van Sindh. Hij presenteerde hen vaak de Heilige Koran uitgegeven door de Jamaat en hen openlijk kennis laat maken met de leerlingen van de Jamaat. Wanneer het mogelijk was, nam hij ze ook mee naar Rabwa. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken en zijn kinderen in staat stellen
zijn deugdzame daden voort te zetten. De tweede vermelding is van gerespecteerde Muhammad Ali Sahib van Chak 275 Kartarpur, Faisalabad, die onlangs op 70-jarige leeftijd overleed. Voorwaar, aan Allah behoren wij en tot hem zullen wij terugkeren. Door de genade van Allah was hij Musi. Hij laat 3 zonen en 5 dochters achter. Een van zijn zonen is een missionaris die in Lusaka, Zambia dient, die de begrafenis niet kon bijwonen vanwege zijn deelname hier aan de Jalsa Salana Verenigd Koninkrijk. Zijn zoon Tahir Ahmed Safi Sahib, die een missionaris is, zegt dat Ahmadiyyat in die familie van zijn vader intrad tijdens de vroege jaren van de tweede kalif radiyallahu ta'ala anhu, toen zijn grootvader Musa Sahib Ahmadiyyat aanvaarde en zich bij de Jamaat aansloot. De overledene was regelmatig in zijn gebeden en vasten en verrichtte ook regelmatig tahajjud. Hij had een vrolijk en vriendelijk karakter, was zachtaardig, sociaal en zeer toegewijd aan de dienst aan de mensheid. Hij behandelde anderen altijd met warmte en respect, was een buitengewoon vroom en oprecht mens. Hij had een diepe liefde voor het Khilafat. Voor elke kwestie schreef hij een brief naar de toenmalige kalif en vroeg om gebeden. Hij nam op een stille maar serieuze manier deel aan de Jamaat en religieuze activiteiten en zou naar beste vermogen financieel bijdragen. Toen MTA werd opgericht bezat hij geen televisietoestel, maar zodra MTA begon met uitzenden kocht hij er meteen een, zodat hij live naar de stem van de kalif kon luisteren. Zijn zoon zegt: ik kan me geen enkel oproep van de kalif herinneren waar mijn vader niet van harte op reageerde. Hij behandelde niet Ahmadis met vriendelijkheid en medeleven. Terwijl ik in fabriek werkte, hielp hij veel niet Ahmadis aan werk daar. Maar zoals soms het geval is, een aantal van deze personen misten de fatsoenlijkheid om deze vriendelijkheid te waarderen. Onder invloed van anderen dienden ze klachten tegen hem in en zette hem management onder druk om hem te ontslaan. Uiteindelijk werd hij uit zijn functie ontheven. Ondanks dit onrecht bleef hij stil en maakte geen ophef. In plaats daarvan legde hij zijn zaak in gebed voor aan Allah de Almachtige. Enige tijd later werd hij door de fabriekseigenaar teruggeroepen en in zijn oude functie hersteld. Hij bleef echter zelf degenen die hem onrecht hadden aangedaan met vriendelijkheid behandelen. En hij bleef hen bijstaan in hun werk. Er wordt gezegd dat het dit voorbeeldige morele gedrag was, in plaats van mondelinge prediking, die 8 personen in de stad Faisalabad inspireerde om de Ahmadiyya te aanvaarden. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken en zijn kinderen in staat stellen zijn rechtvaardige daden voort te zetten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.